feiten en vandaag is het Ilse Miltenburg die voor eigen publiek rijdt hier. We gaan ze een geweldig applaus geven, het team Regio Rijnmond in de kleuren van Restore Cycling. Rutte is hier het gedeelte in Schiller de Kloosterweg gegaan. Toersen met Simona Frapporti, Tatjana Gudetzo, Emilia Moorberg, Lauren Kitsen en Ton. Een geweldig applaus geven de namens van Orca, AIS, Amanda Spread. Het is natuurlijk de wereldtop, maar het is hartstikke leuk en we gaan het beste van maken. Met Sophie vervolgens op de eerste zege dit seizoen in Duitsland volgde. Natuurlijk heel veel huldigingen gehad in België als nummer 3 in de strijd om het bronzen bij de Olympische Spelen. Ja, klopt. Het is heel druk geweest en ik ben blij dat ik deze week hier zit en dat ik terug kan koersen. Heel veel succes erbij, geef ze een geweldig applaus. Jolien Doren, Esra Tom, daarna Solo 5. Met Nina Kessler, met Alice Maria Anzoufi, met Maria Giulia Confalonieri, met Wiener Kessler, geef ze een geweldig applaus. Winanda Spoor, de draagster van de trui in het sprintklassement. Cecchini, de Italiaanse kampioene. Die de handtekening heeft gezet, nu door de Olympische kampioen, geeft ze een geweldig applaus. Anna van der Breggen. En nummer 1 op de onderdeel weer bij de tijdrit ook de lichtblauwe trui om de schouders van Kasia Neviadoma. Er is dan een korenvaart die de handtekening gaat zetten. Ook de nationale kampioen Huska Koster. En ook Roxanne Kneteman hier voor de handtekening. Een geweldig applaus voor de dames van het Rabo Live Women Cycling Team. Vandaag gaan we voor een etappe op het parcours wat jou wel moet liggen. Ja, zeker. Heel mooi parcours. Shara, onze ploeggenoot, komt hier vandaan, dus die is super gemotiveerd. En die heeft ons verteld dat het parcours best wel pittig is. We gaan vandaag ook zien in de koers. We gaan graag het woord geven aan wethouder Ruud Guyts van de gemeente Sittard-Geleen. Je hebt een geweldige prestatie neergezet. En dat is er een die vraagt om huldiging. En dan uiteindelijk op het beslissende moment de demarrage plaatsen die jou die gouden medaille heeft gebracht. Hartelijk dank daarvoor. En ik weet, ik ben de meest beneden wethouder van Sittard-Geleen vandaag dat ik hier mag staan om dit namens het college aan jou te overhandigen. Geweldige mooie woorden aan het adres van Anna van der Breggen, de regerend Olympische kampioen 2016, de koningin van Rio de Janeiro. De hoofdnamer van Copacabana Beach. Geef een geweldig applaus, Anna van der Breggen. Ja, dames en heren, goedemiddag. Welkom langs het parcours. We hebben momenteel 3 rijders. Ja mensen, hartelijk welkom. De afstand komt een klein pelotonnetje hier naar boven. Die 2 rensers die voorlagen zijn teruggepakt. Het peloton is nu gebroken.
Sprinters komen eraan, dames en heren. Onder andere Anne van Dijk en Anne van Brugge. Kasia Neviadoma. Helemaal precies Katarzyna Neviadoma. De winnares van vandaag wint de derde rit van de koersrenner Ladies Tour. Kasia Neviadoma is Chantal Blaak. Voor de nieuwe lijster in het klassement Chantal Blaak. Een geweldig applaus hier voor de lijster in het puntenklassement in de points classification. De leader van Polen, Kasia Neviadoma. Voor de foto gaan wij een geweldig applaus laten horen voor de lijster in het werkklassement. Het applaus nogmaals voor Katarzyna Neviadoma, de Poolse kampioen hier op de hoogste treden. Nu als lijster in het jongerenklassement. Leader in de Youth Classification. Felicitaties van voormalig kampioen van Nederland Ben Koken. Met Rinander Spoor gaan we naar de volgende huldiging zo dadelijk. En dat wordt de klassementsaanvoerster, lijster in het klassement. We laten een oorverdovend applaus horen hier op Waterslei voor Chantal Blaak, de lijster in het combinatieklassement. Joost Meijsen, voorzitter van de legendarische bergklimmers. Er heel veel grote talenten natuurlijk uit voortgebracht zijn. Hier ook in Tom Dumoulin. Gaan we een geweldig applaus geven voor Roxanne Kneteman. Zij krijgt vandaag de prijs voor de meeste strijdlust. Kom even op de foto erbij staan we allemaal op de foto komen.